Goedemorgen. Wat heb jij allemaal, zeg? Bonen, cupcake, een stokbrood, een donut. Het is weer meer dan voldoende, ja, hè? Ja, hoor. En wat heb jij hier allemaal? Een sandwich. Ja? Vind je dat lekker? Lekker om mee te spelen en lekker om op te eten. Ja, kijk maar wat dat doet. Precies niet meer honger. Zit er alweer op. Het was een lekker ontbijt. En het was ook nog een goede nacht eigenlijk. Hè. We hebben heel goed geslapen. En ja, aan alle dat mooie liedjes komt een einde. Ja. Hè. We hebben hier lekker geweest, weer aan zee. En nu rijden we alweer terug. Het is trouwens met zonnetje en al, hè, want Jolien heeft net nog even haar zonnebril gaan halen. Uit de koffer, of waar was dat die? In de tas van Jolien. Ja, en het is ook warm. Het is weer 18 graden. 18 graden schaduwtemperatuur en het is nog niet eens middag. Nee. En dus dat wil zeggen dat het hier nog een beetje warmer gaat worden. Een lekkere dag gaat worden. Zeker wel. Ja, maar we gaan nog niet helemaal aan naar huis. We stoppen nog eventjes nog. Waar? Bij vrienden van ons, die wonen op onze terugweg. En als het vandaag een feestdag is, is het echt ideaal. Dus zij zijn ook vandaag ook eigenlijk thuis. Ja. En dan kunnen we even nog met hun nog even hier eventjes nog wat doorbrengen. Hè. Het zal wel zijn. Nee, we gaan ons nog niet thuis zetten met dit weer. Nee, zeker niet. We zijn bij onze vrienden. En we zitten hier lekker in de tuin aan het spelen. Jules heeft al bijna alle grasprietjes uitgetrokken. En ook al wel gespeeld. We hebben ze een speelkoffer van in de hotelkamer. Hebben we nu ook gewoon hier gezet. En hij heeft er al van alles aan het uithalen geweest. En leuk dat dat is. Waar zijn we nu? We zijn in het natuurgebied Verdronken Land van Saaftingen. Ja, we zijn daar met z'n allen naartoe gegaan. Hè? Ja. Ja. Heel mooi hier. Jules, vind jij het ook mooi? Ja, jij? Ja, hè. Het is hier vooral rustig. Dat is leuk, hè. Je hebt hier eigenlijk alle stilte, hè. Daar heb je nog wat schaapjes staan. Ja, dat is wel zegt door je een telefoon gaan. Ik vind het aangenaam. Als je zo ergens naartoe kunt gaan en je kunt zo echt zo enkel normaal het ruisen van het gras horen. Of af en toe een keer wind en een vogeltje. Dat is leuk, hè. Je hebt al niet veel plaatsen meer in België. Hè. Hier kan je de dus snaven beleven, hè. Die volle rust. Ah ja, in België is eigenlijk Nederland, hè. Juist over de grens. Ja, in België vind je het dus niet meer. In Nederland nog wel. Ja. Ja. Het is hier mooi. Het is hier heel hartstikke gezellig. En vooral, dit is een uniek stukje land eigenlijk, hè. Dus dit staat af en toe of dikwijls onder water. Door de getijden, hè. Daar zie je het water. Wanneer het hoog of laag water is, of bij bijvoorbeeld ernstige regenval, dan komt dat hier zo voor een groot stuk onder water terecht. En die beesten die hier lopen, die zijn zo slim om dan waarschijnlijk die heuveltjes zo wat op te gaan. Ze zijn trouwens nu ook al in beweging, dus zou het willen zeggen dat het water dichterbij aan het komen is? Wat denk jij? Ik denk het nog altijd niet. Ik zie helemaal in ieder geval helemaal niks, maar ja, schapen zijn echt ook wel heel erg eigenlijk slimme beesten. Die zullen een routine hebben, hè? Ja, die voelen dat aankomen. Ja, die gaan toch allemaal weer samen gaan troepen. Ja. Richting hier de heuvels wat meer. Waarschijnlijk een veilige plek gaan opzoeken. Ja. Dit staat er trouwens ook bij op dit bordje. Dit is enkel maar te betreden op eigen risico. En eigenlijk als het water, dus als de wandelpaden onder water komen te staan, zijn ze niet begaanbaar. Niet doen. Kijk eens wie dat hier is. Schaapjes zijn daar, hè. Zie je dat? Kijk eens. Hier zijn de schaapjes, hè. Komen kijken naar jou, hè. Zie je ze? Zie je de schaapjes grazen? Jam, jam, jam aan het eten, hè? Ja, zie je ze? Oh, dat is mooi hier, hè? Dat is mooi, hè, Jules? Nu lopen we er toch nog tussen. Dat is hier ook een mooi punt, hè? Prachtig. Spreekt tot de verbeelding, hè? Ja, met zo'n watervalletje daar zo. Echt heel ja, mooi. Precies wel. Zo, er komt een beetje van hoger op, zo naar beneden afwateren. Ja, er zit beweging in het water. Het kan ook niet anders. Hè. Als dat hier af en toe eens hoger en lager wordt, moet er... Ik moet zeggen, het staat nu precies eigenlijk al hoger dan dat het er net was. Dus misschien moet een beetje nog wat doorwandelen. Ja, maar een beetje moeten doorwandelen. Ja. En we zijn weer terug thuis. Het is alweer zelfs donker geworden.
Amai. Dat is wel vreemd, hè? Ik was een beetje treurig, hè? Ja. Omdat we terug thuis zijn. Ja, onze trip zit erop. Dat is keileuk. Leuk, ja. Mee aan het eten. Dat potje aan het afwassen. Het was ook leuk. Het was leuk aan zien, maar we zijn vooral veel tussen de polders aan het lopen. Ja, dat was echt heel leuk. Leuk. Ja. Ja, leuk. Ja, ze gaan wel voor veel regen, maar ik heb niet echt last van de regen gehad. Nee. Daar ben ik ook wel heel blij om. Dan was ik echt ook wel heel erg bang voor. Dus, morgen gaan we deze grote valies die er nog ligt helemaal weer terug uitpakken. Wassen zal er wel op zijn. Ja. Ja, dat is dat. En toch werken ook morgen. Ja, dat is waar. We gaan morgen weer werken. We zijn open van vrijdag tot zondag trouwens. Als je ook eens wil langskomen, altijd welkom. Zo'n koffie en thee als je is er voor ontbijters. Maar ook gewoon voor koffiedrinkers, voor lunchers, voor crèmekes, voor smoothies, voor alles wat je wilt. Kom zeker eens langs. Gewoon een drankje, hè. En heel graag. Tot morgen voor een nieuwe video. Tot morgen.